Het provinciebestuur joeg verleden week negatief advies voor de plan bij Howard. Die zoenen te bot afwijken van de oorspronkelijke plan en te volle jochten wijzen op de natuur. Het Frieske Geer, de Waadvereniging en de Vogelbescherming tinken daar oorzoer. Nee, daar zijn we het niet mee eens en ook goed onderbouwd niet mee eens. Witteveen en Bos, het ingenieursbureau Witteveen en Bos, die hebben een MKBA, een maatschappelijke kosten- en batenanalyse laten maken. En daaruit blijkt heel duidelijk dat dit plan positief bijdraagt aan de sociaal-economische ontwikkeling. En het is ook niet alleen maar een natuurplan. Dus wij denken dat er wel degelijk financiering voor is. En we vinden het ook heel raar dat de provincie nu lijkt af te haken. In Howard zelf stiet nog altijd een meerderheid achter de plan, zei Dwarsbelang. Zij roepen zo volle mogelijk mensen op om tongestje naar een bijpraatjoen te komen. Er lijkt een plan klaar wat ontwikkelen we in en er is heel veel geld door deze man ophellen. En ja, we snappen er als Howard dat zei, maar we snappen er als dorp niet van hoe dit project of dit plan nou samenwending krijgen kan. Dus dan kun je net dan als dorpsbelang opstaan en zien laten dat je achter deze man staat. Op 22 februari zou provinciale steden een besluit nemen matten. Ik hoop dat de verschillende fracties in de Staten goed naar alle stukken, de onderbouwende stukken en het advies van de stuurgroep kijken. En ook goed luisteren naar de vele adviezen die gegeven worden daarnaast. En op basis daarvan een wijs besluit nemen. Dat wijze besluit kan eigenlijk alleen maar zijn om nu dit plan verder voort te zetten zoals geadviseerd door de stuurgroep.